deze speurtocht ineens in een etalage. Ik mocht de speurtocht en de etalage eigenlijk soort van openen door een lintje door te knippen. Dat vond ik echt heel leuk. Dat is echt heel leuk. Ja. Ik hou zelf ook heel erg van lezen en dan is dit wel heel leuk om te doen. Dit is een etalage, de betoverende boekenboutique. En dat is koppelen aan een speurtocht door Dokkum. De door Sontje ondernemers mij en Ben kunnen de hele maand december en januari speuren naar de scrower van het boek. Het mysterie van het Druivenstraatje. Het leuke is dat deze etalage is eigenlijk een soort van kijkdoos. Dus ze kunnen trogatjes spieken en zo daar al verschillende tafereeltjes en boeken en letters. Dus het is een puzzel, maar er is eigenlijk wel van alles te zien. En ja, voor Ben is dat wel heel magisch. Daar staat ze zelf mee aan de speurtocht. Ik denk dat ik wel even ga kijken, ja. Ja, wie bent natuurlijk wel een beetje geholpen, want wie weet de oplossing al. Maar wie gaat natuurlijk nog wel even rond zitten doen, ja. Ja, en het is ook leuk om te zien dat al die ondernemers uit Dokkum echt enthousiast zijn om mee te doen.